Hij maakt het internationaal hield iets meer furoren. Sterke man Kelvin de Ruiter van Surhuusterveen. Zijn ultieme doel tak om hier bij de sterkste malje van de wereld staan. De Ruiter is in elk geval goed onderwijs. Verleden week pakte hij in Kiev zijn tweede wereldkampioenschap truckpulling. Ja, je trekt op 3 verschillende manieren vrachtwagen. Je hebt 1 keer alleen met het harnas, je hebt een keer met harnas touw en je hebt een keer dat je hem zittend met het touw naar je toe trekt. Ja, dat zijn drie verschillende manieren en dan wie de meeste punten heeft, die heeft de wedstrijd gewonnen. Het is een drokke tijd voor de sterke man, die ook nog in de bouw werkt en zijn eigen sportskwallen had. De oranje man vjocht hij de hele wereld oer. Door de corona is het seizoen pas in juli begonnen. Maar ja, er zijn wel alle wedstrijden die normaal over het hele jaar gehouden worden, die moeten dus wel allemaal ingehaald worden. Dus ik zit bijna elke week of om de week zit ik wel in het buitenland, ja. En is dat nog wat te combineren met de sportskwallen en met het werk? Als ik een wedstrijd, ik werk voor mezelf als ZZP'er, dus ik verhuur me eigenlijk gewoon als timmerman overdag. Dus ik kan heel makkelijk vrij regelen. En s'avonds de sportschool regel ik dan gewoon dat iemand aanwezig is, dat de mensen gewoon kunnen blijven trainen als ik in het buitenland zit. Als in inspannings had het te laat dat de Ruiter intussen bij de mondiale top zit. Begin november, dan wil hij daar een heel grote titel pakken. Strongman Champions League, dat zijn de wedstrijden die ik doe over de hele wereld. Dan moet je punten verzamelen in elke wedstrijd. En de top 12 aan punten die gaat dus door naar de finale. En daar sta ik momenteel eerste. En die wedstrijd wordt 6 en 7 november gehouden. Ja, dat is de belangrijkste wedstrijd die er nou aankomt. En ik ben ook de eerste Nederlander die echt de kans maakt om deze wedstrijd te winnen. Dus het is afwachten.